In Haas is een informatiebijeenkomst over de opvang van vluchtelingen. Eind oktober waard die oor zijn omdat leden van de extreemrechtse Nederlandse Volksunie komen zonen om te protesteren. Burgemeester Sluiter van Haas wie benauwd voor verstoring van het debat. Joen dus wol deze bijeenkomst in Trebel in Haas. En Auke Zeldenrust is daar. Auke, weet de gemeente nou zeker dat die leden van de Nederlandse Volksunie net komen? Nee, dat weet de gemeente net zeker. Een paar weken geleden het de voorman van de Nederlandse Volksunie al zijn. Wij binnen er gewoon weer bij de volgende bijeenkomst. Want wij hebben gewoon leden in Haas te ween. En die komen gewoon boven dat. Had de Nederlandse Volksunie ook nog op Facebook een bericht plaats van dat deze bijeenkomst er is. Dus ja, we wachten al, maar garanderen dat ze net komen, ja, dat kent de gemeente net. Maar binnen dan wel extra maatregels na bij gelijks extra controle bij de deur? Ja, wat de gemeente die had is alle hazes persoonlijk uitnodigen. 13.400 hazes hebben persoonlijk een brief gekregen. Die moeten ze meenemen hier naar Trewalta. En boven dat ik nog een ID-kaart of een paspoort. Pas dan kom je erin en oors net. En die controle is hier jong bij de deur. En dan de jong zelfs, wat is de belangrijkste vraag op deze bijeenkomst? De belangrijkste vraag, ja, dat binnen eigenlijk een peer. Hè. Ze willen waarom zijn op de crisisopvang in de Waddenhal, zat die hier weg staat. Verder zal het COA iets vertellen over de actualiteit op dit moment. Hoeveel opvang is er eigenlijk nog nodig in Friesland? En ja, wat de gemeente, en misschien is dat wel het wichtigste, heel graag weten wil, is hoe denkt Haas over opvang van vluchtelingen? Want als de vraag van het COA er komt, die leidt er nou net concreet, maar als die er komt, dan wil de gemeente een antwoord hebben. En willen ze weten hoe de Hazes denken over crisisopvang, een AZC of neetopvang? Worden er een soort mensen verwachten jong in Trebel? Ja, ze horen rekken met een paar honderd mensen. Er kunnen 400 mensen in. Dus meer als zo'n 20 oktober verwachten ze. En dat heeft misschien ook te krijgen met toch de oorslagen in Parijs. Dat mensen ja, toch weten willen van ja, hoe komt het eigenlijk met de vluchtelingen? Waar zit dat er eigenlijk tussen? Die vragen die zullen grif gesteld worden, jong. En nou, ik verwacht je toch een heel soort drukte hier in Trebel, jong. Tegen dank, Auke Zeldenrust in Haas.